Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Bij een auto-ongeluk dat vanochtend plaats heeft gevonden ter hoogte van Bethesda is een vrouw en haar nog jonge kind omgekomen. De twee werden aangereden door een auto die van de Helmin Wiels Boulevard aankwam rijden. Ambulancepersoneel was snel ter plaatse, maar ze konden de twee uiteindelijk niet meer redden. De automobilist die de vrouw en het kind heeft aangereden is gearresteerd. Vandaag doet de rechtbank uitspraak in de zaak tegen oud-minister van Financiën George Jamaluddin. Hij wordt verdacht een opdrachtgever te zijn van de moord op Helmin Wiels op 5 mei 2013. Het Openbaar Ministerie eist 30 jaar gevangenisstraf tegen hem. Jamaluddin wordt behalve van betrokkenheid van de moord ook nog in 2 andere zaken beschuldigd van valsheid in geschriften en fraude met overheidssubsidie. De advocaat van Jamaluddin pleit voor vrijspraak. 2 jaar geleden stelde de toenmalige inspecteur voor volksgezondheid dat dokter Fassioen niet goed geregistreerd was om te werken op Curaçao. Nu zegt de inspectie dat er nooit twijfel is geweest over de deskundigheid en bekwaamheid van Fassioen. De inspectie betreurt de onjuiste behandeling van de chirurg en biedt haar excuses aan. Verder betreurt de inspectie de onnodige onrust die door deze zaak is ontstaan in de bevolking. 5 ongedocumenteerde Venezolanen zijn gisteren vrijgelaten uit de barakken bij de gevangenis. Ze deden een beroep op artikel 3 van het Europees Verdrag tot bescherming van de rechten van de mens en mogen nu in vrijheid afwachten wat het Europees Hof bepaalt over deze zaak. De 5 maken deel uit van een groep van 35 ongedocumenteerde Venezolanen die eerder dit jaar via hun Curaçaose advocaten beroep hebben gedaan op het Europees Hof. Meer dan 20 van hen zijn enige tijd geleden gevlucht uit de barakken. Er is sprake van een autotekort bij de politie. Dat bevestigen zowel minister van Justitie Girigori als woordvoerder Imro Zwerver. Als gevolg daarvan moest de politie gisteren patrouilleren in een busje in plaats van een gebruikelijke auto. De politie heeft momenteel tientallen auto's die gerepareerd moeten worden en daarom niet gebruikt kunnen worden. Ook zijn er 15 nieuwe auto's onderweg. Curaçao was tijdens de eerste wedstrijd in de Little League World Series veel te sterk voor Australië. Gisteren werd gewonnen met 11-0 in 4 innings. Aanstaande zondag moet Curaçao tegen de winnaar van de wedstrijd tussen Azië en Latijns-Amerika. De Venezolaanse regering is bereid om de gesprekken met de oppositie te hervatten, maar wil wel de werkwijze wijzigen. Dat heeft de Venezolaanse minister van Buitenlandse Zaken verklaard. De gesprekken onder leiding van Noorwegen werden op 7 augustus afgebroken nadat president Maduro zijn delegatie niet naar de onderhandelingen liet gaan. Maduro wilde zo protesteren tegen de nieuwe sancties die Amerika had opgelegd aan zijn regering. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.